In het CER-gebouw vindt maandag 28 januari de eerste werkconferentie plaats op weg naar een nationaal energieakkoord voor duurzame groei. Welkom, dit is de tweede grote bijeenkomst in het proces wat moet leiden tot een nationaal energieakkoord voor duurzame groei. En daar vormt u een belangrijke aanzet voor. Vandaag gaat het over de energieke samenleving. En om die goed te begrijpen is het noodzaak om verschillende trends te onderscheiden, zowel nationaal als internationaal. Als we kijken naar hernieuwbaar, een doorbraak van de technologie die gigantisch is. Hernieuwbaar heeft werkelijk een vlucht genomen, er wordt gigantisch in geïnvesteerd, meer op dit moment dan in fossiele brandstoffen. Een andere trend die we zien is een permanente sterke onderbenutting van de mogelijkheden van energiebesparing. Het bijzondere van het CER-traject is de koppeling van twee hele actuele thema's, energie en werkgelegenheid. Dat zou wel eens het verschil kunnen maken in tijden van crisis, zegt Teun Bokhoven van de DE-koepel. De bouwsector schreeuwt om werk, economische groei en werkgelegenheid die op kan lopen van zo'n 37.000 tot 59.000 banen, FTE's. Dus vertaald naar woningen, nu doen we zo'n beetje 150.000 woningen in een vorm van 1 of 2 drie labelsprongen per jaar. Dat zullen we een forse impuls moeten geven. We zullen in de richting van 500.000 woningen moeten gaan. 500.000 woningen per jaar die energetisch echt een forse aanpak krijgen. Uit totaal verschillende hoeken klinken soms scherp geformuleerde visies. Wij pakken niet door als Nederland. Overal om ons heen zijn tal van voorbeelden waarbij dat wel gebeurt. Dit is het moment om van uw stokpaardjes af te stappen. U vroeg mij wat ik zou doen. Wat ik zou doen, ik zou me niet blind staren op die grote innovaties. Ik zou kijken naar kleine verbeteringen. Als ik het voor het zeggen had, dan zet het energieakkoord in op nieuwe duurzame partijen, zoals cleantech bedrijven en lokale energiecoöperaties. Zij ontwikkelen nieuwe oplossingen en dwingen zo traditionele energiebedrijven om alle zeilen bij te zetten. Het energieakkoord is goed als traditionele energiebedrijven moeite hebben om hun handtekeningen rond te zetten. Dank u wel. In 5 workshops komen thema's voorbij die extra aandacht verdienen. Preventie en recycling veel meer. En de ambities en mogelijkheden voor zonne-energie binnen Nederland op kortere en op langere termijn. De terugkoppeling levert een output op waar verschillende thematafels straks mee aan de slag gaan. Vervolgens gingen we door naar wat zonnepanelen op het dak. Nou, dat was evident. Iedereen wilde een hele berg zonnepanelen op het dak. 35% geloof ik. En zo is het CER-proces naar een energieakkoord in gang gezet. Op de echt Nederlandse manier. Dat wil zeggen, iedereen mag meepraten. Maar net als overal geldt hier, het is het eindresultaat dat telt. Ik vraag eigenlijk uw begrip voor die balans. Wij maken zoveel mogelijk input en openheid aan de voorkant en zorgen ervoor dat alles gehoord is, zodat die werkgroep maximaal in staat wordt gesteld om daar de componenten van een akkoord te verkennen wat dan uiteindelijk doorbraken moet creëren. Hartelijk dank voor uw geduld, hartelijk dank voor uw inspanning, maar bovenal hartelijk dank voor uw energie en de ideeën. En laten we deze dialoog gaande houden. Hartelijk dank. Applaus.